Backlogs, je kent het wel. Of in ieder geval, waarschijnlijk heb je er zelf een. Een enorme lijst of een doos aan games waar je nog aan toe wil komen. En je denkt dat het hele toffe spellen zijn. Maar tegelijkertijd ben je druk bezig met, weet ik veel, studie, werk of andere toffe games. En zodoende bouw je een lijst op aan games waarvan je denkt van, maar die wil ik heel graag spelen, maar ik heb er de tijd niet voor. En die hebben we allemaal. Zo ook op de redactie van Gamersnet. Jazeker, ook de drukke game-redacteuren die daadwerkelijk gamen voor hun werk, hebben het soms te druk om daadwerkelijk aan dingen toe te komen van ze denken dat dat tof zou kunnen zijn. En daarom is de goede vraag van deze week ook, welke games die je gemist hebt, wil je nog heel graag een keer spelen? Dus in andere woorden, welke games staan hoog op ons backlog prioriteitenlijstje? Here we go, dit is Goeie Vraag. Wat is de game die ik super graag had willen spelen, maar door omstandigheden helaas gemist heb? Dat kan er eigenlijk altijd maar eentje zijn en dat is PUBG voor mij. Ik heb de game echt honderden, maar dan ook echt honderden uren bekeken op Twitch en andere livestreams, maar ik heb het nooit echt zelf gespeeld. Ik heb het wel gekocht, ik heb de volle map ervoor neerbetaald, maar het is er nooit echt van gekomen. En dat de een van de redenen, iedere keer als ik wil gaan spelen, dan is Peter al aan het streamen met zijn PUBG team en denk van, oh, even kijken hoe ze het doen. En vaak wordt er dan veel geraged, dan denk ik van, nou, misschien toch maar niet spelen. Wat een ontzettende scheidvraag is dit. En dat komt omdat ik persoonlijk een beetje aan het knokken ben met mijn backlog altijd. Er zit altijd iets hier in mijn achterhoofd van, Tom, je vergeet deze games te spelen. Iedereen heeft het over deze game, die moet je gaan spelen. En dan zit ik daar zo van, fuck jou achterhoofd. Ik ben druk bezig met weet ik hoeveel uur klokken in een game die ik al veel te veel uur heb gespeeld. En dat is een beetje, dat is een moeilijk eieren eten. Dat is, telkens zit er iets van, ik wil die backlog een keer weg gaan werken, maar tegelijkertijd weet ik dat het een soort van, dat is een wedstrijd die ik niet kan winnen. Die backlog die gaat nooit helemaal verdwijnen. Er zijn wel een aantal games die dus wel hoog staan. Wel games die ik nog echt wel eruit wil pikken en echt een keer op wil pakken. Echt omdat het moet. Ook gewoon omdat ik er niet aan kan ontkomen en omdat ik echt wil ontdekken of het nou wel of niet iets voor mij is. En ik denk dat het grootste voorbeeld daarin zal waarschijnlijk The Legend of Zelda Breath of the Wild zijn. Die game lijkt heel erg op mij toegespitst. Het lijkt alsof ik dat een game vind die ontzettend veel uren van me op kan slokken. Maar ik heb hem gewoon nog nooit opgestart. Gewoon omdat ik heel lang geen Switch had en nu staat er wel een in huis en kan ik hem lenen van mijn vriendin. En dan zou ik dat eigenlijk eens een keer moeten doen. En zij heeft de game. En ik moet gewoon ontdekken of die game wel of niet iets voor mij is. Want het is nogal een dingetje van 2017. Ik bedoel, ik had zelf notabene een top 5 gemaakt van de beste games van 2017 voor mij. En op YouTube waren een heleboel mensen die aan het bitchen waren van, hoezo staat Zelda Breath of the Wild er niet in? Ik had zoiets van, maat, omdat ik die niet heb gespeeld. Wat dacht je daarvan? Nou goed, zodoende. Die game wil ik wel heel graag een keer dan toch uit gaan vinden of het inderdaad zo tof is als iedereen zei, of dat het misschien niet zo mooi is voor mij. Ik bedoel, ik hoor ook heel veel mensen zeggen van Breath of the Wild dat het juist geen goede Zelda game is. Dus dat is iets wat ik voor mezelf een keer moet gaan ontdekken. Maar dat doe ik als ik klaar ben met mijn PUBG en XCOM 2 verslaving. En die lopen nu al een paar maanden. Dus ik kom er wel een keer aan toe. Komt wel. Ik heb een matig gamejaar gehad. En dat is niet vanwege de kwaliteit van de games. Dus ik heb echt super vette games gespeeld. PUBG, Super Mario Odyssey, Legend of Zelda Breath of the Wild, top games. Maar ik heb ook nog wat druk gekregen in het zakelijk leven. Gamersnet gaat goed en dat betekent dat er heel veel van mijn tijd is opgegaan aan Gamersnet, maar ook aan de Gamersnet TukTuk, et cetera. En dat betekent weer dat ik een aantal games, echt enorme toptitels, waar ik naartoe aan het leven was, heb gemist dit jaar. En ik heb een paar van, vooral dit jaar, ik heb Uncharted The Lost Legacy gemist. Heb ik gewoon nog niet gespeeld, ik heb hem liggen. Ik wil hem heel graag spelen, dat is nog niet gebeurd. Maar ik heb bijvoorbeeld ook, en dat vind ik echt heel erg, Assassin's Creed Origins nog geen seconde gespeeld. Ja, even P3 in Gamescom en dan houdt het op. Ik moet die game nog oppakken, ik moet die game nog spelen. Ik heb er ook heel veel zin in. Maar op een of andere manier ben ik nu ook weer bezig met Breath of the Wild in de tweede playthrough. Denk Peter, waarmee je bent bezig? Maar ja, dat heb je dan gewoon zin in. En was Ukulele was vorig jaar, hè? Ukulele is er ook één die ik heb gemist. Maar dat Tom zegt dat ik die helemaal niet gemist heb, want het is een kut game. Maar goed, ik wil hem toch spelen, want ja, Banjo-Kazooie. Maar de absolute meest iconische game die ik ooit niet gespeeld heb, ik heb even opgezocht de laatste jaren, is Portal 2. Ik heb nooit Portal 2 gespeeld. En één keertje een half uurtje in een stream, geloof ik, maar nooit echt fanatiek die game uitspeeld. En dat is ook een game die ik gewoon totaal heb gemist, totaal niet op de radar is geweest. En dat is er echt één die heel iconisch is en die ik absoluut nog zou moeten oppakken. Dus, oh ja, verder eigenlijk niet. Ik ging terug echt op 2006. Ik heb alle toptitels sinds die tijd wel in ieder geval even gespeeld. Behalve Portal 2. Ja, heb ik ook even gespeeld. Maar hey, begrijp wat ik bedoel. Begrijp je het? Begrijp ik niet. Zet je weg. Ook prima. Hey, doei!
Ik was al een heel klein beetje bang dat deze vraag zou komen, want mijn backlog is zeg maar zo enorm dat ik er nog nooit over nagedacht. Als ik zou moeten kijken echt van de games van in den beginnen, ja, daar ga ik niet eens meer aan beginnen, joh. Ik ben ooit begonnen dus met The Sims en toen speelde ik alleen maar The Sims. Alle andere games, denk ik toch echt bijna tot 2012, heb ik gemist. Behalve natuurlijk de verplichte Nintendo-titels die daar gelaten. Als ik kijk naar nu, zou ik heel graag echt wel willen duiken in Breath of the Wild, Mario Odyssey. En het is sowieso echt verschrikkelijk dat ik daar geen tijd voor heb gehad om die te spelen. En geen tijd is ook een beetje zo'n drogreden. Maar als ik dan zo'n game ga spelen, wil ik daar echt wel elke dag minimaal 2 of 3 uur in zitten. Ja, en dat kan nu niet en dan doe ik gewoon zo'n game geen recht aan. Dus dat zou nu dan dat zijn. En qua franchise denk ik toch Skyrim sowieso heel graag. Far Cry. Ja, Nathan Drake wil ik natuurlijk ook heel graag mee spelen. If you know what I mean. Dus die zou ik ook wel dat willen uitwonen, dat spel. Dus er is heel veel, maar nu op korte termijn zou ik allereerst aan de slag willen met Mario Odyssey. Daar heb je ze dan, onze backlog games. Of in ieder geval de games die hoog staan op ons lijstje van we moeten ze nog spelen als we er de tijd een keer voor gaan krijgen. Heb je nou zelf ook een aantal games op Steam of ergens in een of andere doos liggen dat je denkt van die moet ik nog een keer gaan spelen, maar ik heb er momenteel de tijd niet echt voor. Welke games wil jij spelen die momenteel een beetje op de backburner staan? Hoe dan ook, laat dat ons weten, discussieer lekker mee en vertel ons ook vooral wat jij wil weten in een nieuwe goede frag. Heb je een goede frag voor ons, een leuke, creatieve vraag over games, drop hem hieronder en wie weet zitten wij volgende week wel hier voor dit groene scherm jouw vraag te behandelen. Dat was het voor deze week. Ik was Tom van Gamerset.nl. Ik hoop dat je genoten hebt van de video en ik hoop tot snel. En dan vergeet vooral niet mee te praten hieronder in de comments. Dat was het. Peace.